Ja, het is al bijna donker in het Parkstad Limburgstadion, maar het duurde ook wel heel lang die wedstrijd tussen Roda en VVV. Mede door 2 stakingen, meer dan 2 uur wedstrijd gezien. En Roda dat met 1-4 de Bietenbrug opging tegen een VVV dat dus flink uithaalde hier in Kerkrade. Tijd voor een analyse met een oud speler, oud spits van de beide clubs, met Maurice Graaf. Meest logische vraag, Maurice, natuurlijk. Is het een terechte winnaar, VVV? Ja, absoluut. VVV vandaag vanaf het begin sterker in de duels, het betere van het voetbal en uiteraard het meest gescoord, maar volledig terechte overwinning. Ja, het begint er ook mee met hoe je een wedstrijd begint natuurlijk, hè? Ja, daar moet ik zeggen, daar heb ik me enorm verbaasd bij Roda. Ze beginnen vaker slecht aan de wedstrijd, lopen constant dan achter de feiten aan. En vandaag was het niet anders. En dan nota bene over de linkerkant van VVV waar Simon Jansen al seizoenenlang voor de dreiging naar voren op de brommer zorgt. Op de brommer is, ja. En als je dan ziet wat hij in de eerste helft een vrijheid krijgt. Omdat hij verdedigd wordt door een centrumspits die noodgedwongen op rechts moet spelen. Die dan eigenlijk meer rechtsback staat te spelen. Timo Baten heb je dan over, hè? Ja, Timo Baten. Daar had Roda ook veel beter op moeten inspelen. Ja, want die linkerkant van VVV die ging als een trein, ook met Matoeg, hè? Ja, maar daar zag je dus ook het tekort aan snelheid bij Roda achterin. Dat legde VVV wel goed bloot. Ja, terwijl John Lammers net vertelde in de reacties, de trainer van VVV, die zegt van nou ja, we hadden Roda eigenlijk met 5 verdedigers verwacht. Dus we moesten ons nog aanpassen. Maakt dat het misschien nog wel knapper dan dat je niet eens hierop voorbereid was en toch zo'n wedstrijd aflevert? Nee, ja, trainers hebben het heel vaak over heel veel tactische moves die ze denken te moeten maken. Maar als je naar deze wedstrijd gewoon neutraal kijkt, dan zie ik gewoon het team wat echt een team is. Wat voor elkaar knokt, wat compact speelt, wat de duels vol overtuiging aangaat. Ja. Die trekken aan het langste eind. En Roda is altijd geen team. Het is loszand. Waar zit dat in? Zit dat in leidersfiguren? Zit dat in kwaliteitstypes? Benoem het eens. Het is uiteraard, als allereerste is het een kwestie van kwaliteit of een gebrek aan kwaliteit. Maar ja, je ziet ze niet voor elkaar door het vuur gaan. En waar dat aan ligt, ik vind dat altijd moeilijk om dan de vinger op de zere plek te leggen. Ja, de zere plek die zegt wel dat Roda op dit moment nu 5 punten buiten de play-off staat met nog 6 wedstrijden te gaan. Dan zegt Bassie Bum, de trainer, die zegt net van nou, 12 punten, laatste 4 wedstrijden, dan moet je er zijn. Is dat zo? En misschien nog wel belangrijker, gaat Roda dat lukken überhaupt 12 punten pakken in 6 wedstrijden? Is dat zo? Ik weet het niet. Ik denk dat Bassie Bum komende week bekend gaat maken of hij blijft, maar naar grote waarschijnlijkheid zal hij vertrekken. Wat gaat dat met een groep doen? Ik kan me niet voorstellen dat dat het beter erop maakt. Het ziet er op het veld ook heel onrustig uit. Ik vind het lastig, de situatie voor Roda JC nu. Nou, misschien dat ze dat bij Roda niet zo fijn vinden om te horen wat we dan nu gaan zeggen. Maar is dat niet nu al een beetje het geval? Want als je als Bassie Bum 3 eredivisieclubs achter je aan hebt op dit moment, dan lijkt me de kans vrij klein dat hij komend jaar nog trainer in Kerkrade is. Dat is toch al duidelijk op dit moment dat dat waarschijnlijk gaat gebeuren? Dat kan, maar ik vind dat niet de reden dat Roda zo slecht voetbal. Want wat ik vandaag gezien heb, zie ik al een aantal maanden. Ik had stiekem gehoopt na de winterstop dat je die weg omhoog kan inslaan. En ik denk dat ze daar ook hier enorm op gehoopt en geteld hadden. Ja. Maar je ziet toch dat het iedere wedstrijd weer een struggle is. Of je een fatsoenlijk team op de been krijgt. En of dat er voor elkaar gaat. Ze missen ook 9 mensen vandaag. Hè? Laten we dat ook even niet vergeten bij Roda. Zeker. En ze zullen ook zeggen, we raken in de eerste helft de lat en de paal. En we krijgen tegen kansen die er niet in gaan. Er was natuurlijk 1 mislukte voorzet die op de lat belandt. Maar je had natuurlijk wel die fantastische volley van onze linksback van Roda. Keuter die op de lat gaat. Ja, maar nogmaals, als je gewoon objectief naar de hele wedstrijd kijkt, heeft VVV hier verdiend gewonnen. Ja. En moet ik ze ook een compliment maken, want zij spelen in principe nergens meer voor. Maar laten wel zien dat ze nog allemaal volgend seizoen in het betaald voetbal willen zitten. En doen dat samen. Ja. En dat samen, vooral dat stukje samen, een echt team uitstralen, dat mist Roda JC. En dan zit ik op de tribune bij Cheyenne Hansen en bij Huub Stevens. En die hebben het alleen maar over, dat is geen team. Ja. En dat is duidelijk, hè? Dat uit zich zeggen. Ja. Ja. Als VVV een orkest was, hè? Was Navarone voor dan de dirigent? Die bepaalt veel, hè? En die trekt veel naar zich toe. Ik vond hem goed spelen. Hij heeft wel even op gang moeten komen bij VVV. Maar hij begint nou
zijn niveau inderdaad te halen. Maar ja, vriend van de show, hè, van tafelvoetbal, Simon Jansen, vond ik ook weer heel overtuigend aan de wedstrijd. Die had een fijne middag, hier. Maar dus, vooral het centrale duo van VVV, dat straalt een stukje onverzettelijkheid uit. Die mogen ook de complimenten wel krijgen. En dan hebben we, wat ik dan grappig vind, spits die vorig jaar in de spits stond bij Sportclub Leeuwen in de 5e klasse. Ja, Bjorn van Zijl. Die doet het gewoon hartstikke goed. Dus ik denk dat bij VVV geen minpuntjes waren vandaag. Nee, die spelen gelijk tegen Eindhoven. Niet zo gek lang geleden hadden ze meer uit moeten halen. Nu hier winnen. Het zit wel goed, hè, met de dynamiek in die ploeg ook, met andere woorden. Ja, en het grappige is dat er nog steeds meer dan 5000 mensen naar de Koel komen. We zeggen het af en toe bij tafelvoetbal. Ja. Maar als je dat vandaag dan ziet, snap je ook van ja, dat is niet voor niks. Dus dat elftal vecht ook voor iedere meter. Ja, hier zaten vandaag 10.000 mensen. Die mensen hebben 1 keer heel hard kunnen klappen. Dat was in de rust, toch? Dat was wel een hoogtepuntje. Ja, de Roda-reunie. Ja. Met jou voorop, onder meer. En een aantal andere, of een hele hoop oudspelers van Roda. En een paar van VVV ook, toch? Ja, we hadden ook van VVV waren uitgenodigd omdat de wedstrijd was. Geert Braam was er, Chris Berennen was er. Die is echt, en dan had je nog een aantal jongens zoals Ken Leemans, Tijani Babagida en ikzelf dan die bij beide clubs hebben gespeeld. Maar ja, de reunie waren weer 75 oud-spelers hier. Dat is zo leuk. En dan die oude kleedkamerverhalen. Dat is toch wel... Ja, dat is heel leuk. Het was het hoogtepunt voor Roda. Ik wil zeggen, ook samen een beetje mopperen in de tweede helft. Ja, ik heb er een aantal niet meer teruggezien op de tribune de tweede helft. Die stonden nog met een potje bier. Ja, heel verstandig misschien wel. Ja. We zijn bijna klaar. De scheidsrechter maakte er ook een lang verhaal van vandaag. Met nog een tweede keer staken, minuut 90. Ja. Je hebt protocollen, maar is het nodig? Nee. Nee, ja, precies zoals je het zegt. Ik vind het zo'n onzin. Maar de scheidsrechter doet het volgens de regels. Dus die mag je niks verwijten. Maar het heeft geen enkele zin om er nog voor 2 minuten... Nee, precies. Nou, we hebben al een en ander doorgenomen, een hele hoop. Maar komt maandag gewoon naar tafelvoetbal, toch? Ja, met de directeur van VVV, hè? Ja, zeker. Guus Pennings. Ja, daar zijn we heel blij mee dat hij komt. Dankjewel Maurice voor nu. Guus Pennings inderdaad, maandagavond in tafelvoetbal. Dan praten we door over Roda VVV, maar ook over bijvoorbeeld Fortuna en MVV. Dus maandagavond 7 uur het vervolg in tafelvoetbal.